Ik hou er niet van als mensen verdrietig zijn. En toch hou je daarna nog wel een beetje het gevoel van, stel je voor dat het wel goed komt, dat het nog wel kan. Zo is het gegaan. Geen ruzie, niks. Dat was het. Heb jij het er met je ouders over gehad van, goh, gaan jullie scheiden? Mag ik daar ook even in instemmen? Of mag ik daar tegen stemmen? Dat hebben alleen je ouders gedaan. Jij hebt nooit gezegd van, nou, ga maar lekker scheiden. Mijn ouders zijn uit elkaar gegaan toen ik in groep 8 zat. Toen moest ik al gaan kiezen of ik MAVO-HAVO wilde gaan doen of HAVO-VWO. Toen ben ik HAVO-VWO gaan doen. In eerste instantie kon ik wel over naar VWO. Maar het werd geadviseerd om dat niet te doen vanwege de thuissituatie en wat het allemaal nog kon gaan brengen. Ik heb toen wel gewoon zelf aangegeven dat ik VWO wilde gaan doen. Maar eigenlijk net voor de zomervakantie is er toen voor mij besloten dat ik eigenlijk gewoon HAVO ging doen. Nou ja, ik merkte wel eens op school, Noor is altijd heel vrolijk, altijd, wat er ook is. Maar ze had wel eens de dagen en dan zat ze af en toe eens wat stilletjes voor de uit te staren. En dan, nou ja, dan was er thuis wat gebeurd of dan, nou, dan merkte ik wel van nu is ze even, is even druk in haar hoofd. En dan gaat het even niet goed. Maar ja, ja, dat merkte je wel echt. Dat heb jij waarschijnlijk zelf niet zo doorgehad. Nee, ik heb dat zelf nooit doorgehad. Nee, dat heb ik ook nooit tegen jou verteld, maar dat merkte je wel soms. Maar soms merkte je er ook helemaal niks van en dan, ja. Dat is nog vrolijk. Ja, dat was heel vrolijk en dan uiteindelijk dan bleek achteraf dat er gewoon niet heel heftig aan de hand was thuis. Maar ja, bijvoorbeeld dan stonden we toen op het werk dat je vader langskwam en dat soort dingen. En dan was je helemaal in paniek of dat soort dingen. En dan, dat vond ik dan het ergste, weet je wel. Dat Noor dan helemaal verdrietig was en dat vond ik dan het ergst. Dat is mij het meest bijgebleven. Dat was ook geen leuke situatie. Nee, dat was echt helemaal niet leuk. Jij mag mee. Ja, ik vind het wel irritant dat ik de hele tijd heen en weer met mijn spullen moet gaan. Maar ja, ik vind het ook weer fijn dat ik niet mijn hele leven bij één iemand ben. Wat ik wel afwisselend is. Dus dat vind ik het voordeel eraan. Mam, kan je nog wel even op mijn kamer spelen? Nee, we gaan weg, joh. Ik haal me even mijn fiets uit de schuur, nou. Het is gewoon eigenlijk normaal, alleen je gaat af en toe heen en weer. Maar bij sommige kinderen ga je dus niet heen en weer, want je vader of je moeder heel ver weg. Dus dan kan dat niet. Maar bij mij is het eigenlijk gewoon heel gemakkelijk, want ik ga gewoon heen en weer. Evenveel bij mijn vader, evenveel bij mijn moeder. Ja. En we gingen ook op de mat en we gingen. Kom binnen. Kijken. Ja, nog geen naam. Bandy?
Ik denk soms echt dat er heel zwaar aan wordt getild. Weet je, wat maakt het uit alsof iemand misschien iets meer bewijsdrang heeft? Of wat maakt het uit als iemand mensen minder vertrouwt omdat diegene bijvoorbeeld in de steek gelaten is? Dat is geen negatief ding. Misschien is het juist goed om jezelf een beetje meer te beschermen. Want niet iedereen is ook te vertrouwen. Mijn moeder heeft altijd voor me gezorgd, eigenlijk in haar eentje. En daardoor wil ik haar eigenlijk, als zij straks bejaard is, alles kunnen geven wat ze nodig heeft. En het gaafste is ook dat eigenlijk op alle diploma's heb ik voor gezorgd. Ook de familienaam van mijn moeder erop staat. Ik heette vroeger, had ik een andere achternaam. Die heb ik laten veranderen, omdat ik dacht, mijn moeder heeft me opgevoed, mijn opa en oma hebben de rol van, of vooral dus opa, de rol van vader gehad. En ik dacht van, ik wil gewoon die familienaam voeren en niet die van mijn biologische vader. Want op dit soort diploma's wil je niet de achternaam van je vader hebben als die er nooit geweest is. Toen ik moest kiezen was ik net 12. Dus op dat moment heb ik in eerste instantie er gewoon voor gekozen om het weekend naar papa toe te gaan. En dan de rest woonde ik bij mama. Mijn vader die heeft een nieuwe vriendin gekregen als eerst. Ik heb daar toen nog een tijdje rondgelopen. Maar omdat ik het daar zo moeizaam had en omdat ik me daar echt niet prettig voelde, ben ik op een gegeven moment echt gewoon dat er op papier werd gezet van, ik ga bij mama wonen. Het blijft wel mijn vader. Maar ja, er zijn wel gewoon een aantal misstanden geweest. Dat we elkaar even niet begrepen of zo. We waren net klaar met werken. Ik liep naar buiten en toen stond mijn vader daar ineens. Ja. En dan stopt gewoon alles. Het was, oh, ik heb mijn vader 1,5 jaar niet gezien. Daar staat hij. Goh. Ik spreek hem dan niet zoveel. En dan op zo'n manier met hem alleen te kunnen praten. Ik denk niet dat dat hoort. Ik zie mijn vader niet als vader. Mijn vader is gewoon de biologische verwekker geweest en dat is het. Die heeft totaal mij nooit, die heeft nooit een rol gespeeld in mijn leven. En ik vind het gewoon heel knap wat mijn moeder heeft gedaan. En die mensen hebben mij gemaakt tot wie ik nu ben. En als ik dan weer met hem om de tafel ga zitten, ik denk dat ze dat niet zullen begrijpen. Ik heb zijn hulp niet nodig. Dat is misschien de boodschap die ik uit wil dragen. Ja, en sinds ik geen contact meer met hem heb, dacht ik, ik zal je eventjes laten zien wat je mist. Dat hoop ik eigenlijk wel. Dat hij een schuldgevoel heeft. Wil je hem dan straffen of zo? Of is dat niet? Nou, ik denk het wel, ja. Ja, ik denk het wel. Voelt als thuiskomen op de boerderie. Ik heb van mijn opa een eigen paard gekregen toen ik 11 was. Dit is een pony zonder naam. En eigenlijk ook mijn beste vriend, al sinds mijn 11e. Die al mijn geheimen weet, die mijn geluk heeft gezien, die mijn verdriet heeft gezien. Eigenlijk mijn alles, mijn routine. Ja. En het paard kan je niet verlaten. Misschien is dat het ook. Het paard verlaat je pas als jij hem verkoopt of als hij overlijdt. En hij gaat niet zomaar. En dan kan je ook geen dingen beloven die hij eigenlijk niet waar kan maken. Want hij zegt niks. Hij zegt niet tegen mij, ik hou van je of ik wil je nooit kwijt. Hij laat het gewoon zien en dat is beter, hè? Hey Noah, jarige Job. Hi. Tada. En hoe is het eigenlijk dat je ouders gescheiden zijn, maar dat ze dan wel samen op je verjaardag zijn? Ja, dat is gewoon eigenlijk wel weer fijn dat ze dan weer even gezellig. Nou, dat ik niet bijvoorbeeld apart mijn verjaardag moet vieren bij mijn moeder en apart bij mijn vader. Dat ze gewoon het goed met elkaar kunnen vinden.
En denk je er nog wel eens over na, over vroeger toen je ouders wel bij elkaar waren? Ja. Ik denk er gewoon te veel bij over na, omdat dat moeilijke tijden waren en zo. Ik vond het gewoon niet leuk dat ze gingen scheiden. Dus dan wil ik daar eigenlijk ook liever niet aan denken. Het meest lastig vind ik dat ze eigenlijk niet uit elkaar zijn gegaan omdat ze ruzie hadden, maar omdat mijn moeder niet meer verliefd op mijn vader was. Dus dat vind ik juist weer een beetje zielig voor mijn vader, dat, terwijl hij het eigenlijk nog wel was. Heb je dat eigenlijk ook wel eens met je ouders besproken? Nee. Want dan gaan zij ook weer aan vroeger denken en ja, dan worden zij ook weer wat een beetje verdrietig of zo. En dan, ja, dat wil ik niet. Altijd als ik dan verdrietig ben of zo, praat ik altijd gewoon met mijn knuffels. Dus, En heb je het er ook wel eens over met vriendjes of vriendinnetjes? Nee, ik hou het gewoon in mezelf. Als ze dat weten, dan gaan ze me iets van bijvoorbeeld, ze gaan me zielig vinden. En dat wil ik echt niet. Dat vind ik wel stom. Ze van, oh, wat sneu voor je. Ben je verdrietig en zo? En dat vind ik gewoon niet fijn. Ga niet stilzitten omdat je ouders gescheiden zijn. Of blijf niet hangen in misschien de iets wat negatieve trekken die je ervan mee hebt gekregen. Maar probeer je sterke kanten te benadrukken. En probeer daar gebruik van te maken. Dat is ja, wat ik iedereen wil vertellen eigenlijk. Zijn er ook nog dingen in de toekomst die je spannend vindt? Of waar je tegenop ziet? Ja, kinderen krijgen en trouwen. En huis kopen. Ja, dat is wel heel spannend, ja. Dan verbind je je echt nog erger aan iemand. En ik geloof dus eigenlijk niet in eeuwige liefde. Wat misschien toch komt door die scheiding. Of in ieder geval dat ik heb gemerkt, mannen gaan toch wel weg. Dus dan is het moeilijk om je helemaal bloot te geven en te gaan trouwen. En dat is toch een stap in die verbondenheid. Dat vind ik wel lastig. Dus zelfs een auto samen kopen met een vriend vond ik al lastig. Ja, laat staan dat je straks kinderen krijgt met iemand. Dat is, ja, dat is lastig. Dat is voor mij nog best wel ondenkbaar eigenlijk. Ook al wist ik dat ze veel ruzie hadden en dat het eigenlijk helemaal niet goed ging, kwam het alsnog onverwachts en het komt binnen echt als een klap en dan ben je alleen maar verdrietig, verdrietig, verdrietig. Ik had heel erg het gevoel dat het ook mijn schuld was. En ja. Ik heel moeilijk om over te praten stiekem, maar ik heb een tijdje mezelf het zo aangepraat dat het echt mijn schuld was, dat ik het gewoon eigenlijk niet meer zag zitten. Ik wilde niet meer naar school. Ik wilde niks meer doen. Ja. Weet je, wil eigenlijk niet meer leven? Nee. Gewoon heel veel praten. En kijken wat er dwars zit. En wat je eraan kunt doen om het op te lossen. Yeah. Ja, maar heb je ook aan je omgeving verteld dat je zo, dat je er zo mee zat? Niet veel mensen weten dat. Nog steeds niet. Ik schaamde me ervoor. Heel erg. Het klinkt nu echt, ik weet niet, het klinkt als niet iets heel ergs, maar ik weet zeker dat ik me in die tijd echt niet heb aangesteld of iets. Het maakte gewoon echt een hele grote klap op mijn leven.
dan met mijn vader, mijn zus en een vriendin van mijn zus. Paf, heb jij mijn zwembroek al ingepakt? Nee. Ja, boven ligt die ook niet. Ligt die bij jou? Heb je ook in die dingetjes boven gekeken? Die, Ja. Laten we billen zwemmen. Ja, dan gaan we naar het naaktstrand. Bij mijn vader mis ik altijd zijn grapjes, want hij maakt altijd heel erg veel grapjes. En ik mis ook dat hij zo lief voor me is en zo. En dat mis ik ook als ik met mijn vader op vakantie ga. Mis ik dat ook. Mijn moeder die maakt ook heel veel grapjes en die is ook zo lief voor mij altijd. Ja, ik heb ooit een e-mail gekregen. Het was een hele lange mail waarin hij zei... door zijn onstabiele jeugd en bepaalde factoren... hij snapt dat hij een slechte vader is geweest... maar hij wilde dan toch graag nog een keer om de tafel... om ja, misschien te kijken wat er dan nog wel mogelijk was. Dat is voor mij natuurlijk jaren te laat geweest. En ik vind het niet fijn als mensen in een slachtofferrol gaan zitten. En zo, dat heb ik zelf dus ook niet gedaan... Gewoon te laat, zeg maar. Dus ik heb ook nooit erop gereageerd. Joe! De camera staat al aan. Zit je haar goed? Je ziet ook gewoon dat ik dus... Op foto's zie je gewoon heel vaak mij dicht bij mijn opa. Omdat mijn opa dus eigenlijk al meteen die vaderrol op zich heeft genomen. Dus ik had gewoon een... Ik had een vangnet. Ga praten. Alsjeblieft, ga praten. En toen dacht ik, oh ja, praten. Denk zelf even lekker naar. Ik ga er niet over praten. Weet je hoe beschamend dat is? Ik houd het wel lekker bij mezelf. Ik krop het wel lekker op. Maar uiteindelijk moet het er echt een keer uit. En dat ik toen echt tot besef kwam van ja... Het was helemaal niet mijn schuld. En afleiding zoeken. Gewoon dingen doen die je echt heel erg leuk vindt om te doen. Waar je misschien wel al je energie in kwijt kan. En ja, ik speelde toen 3 jaar gitaar al. Dus die heb ik er ook heel vaak bij gepakt.